Iedereen weer in het gareel. De scholen zijn weer begonnen. Maar niet iedereen had er vanochtend evenveel zin in. Ja, gewoon zo van, ik heb weer echt geen zin in. Ik wil verder slapen. Ja, dat is gewoon niet leuk. En verder in deze Zeeland nu. Museum komt er door onverwachte geldschieter. En brandweerlieden verliezen kort geding. Goedenavond. Duizenden Zeeuwse leerlingen moesten vanochtend na 6 weken vakantie weer naar school. Op de Jan Wouter van den Doelschool in Zierikzee voelde deze eerste schooldag extra bijzonder. Na jaren van lekkages, vocht en schimmel zitten ze er daar weer droog bij. Want in de vakantie is er een nieuw dak op de school gezet. De wekker moest vanmorgen weer een stuk vroeger dan de afgelopen 6 weken. Met hier en daar nog wat slaap in de ogen verzamelen de leerlingen zich op het schoolplein. De vakantie is voorbij, het nieuwe schooljaar is begonnen. Wat dacht je toen de wekker weer ging? Ja, gewoon zo van, ik heb weer echt geen zin in. Ik wil verder slapen. Ik vond het ook wel heel jammer dat we een vakantie voorbij was, maar ook wel weer zin in school om mijn vrienden weer te zien. Ook thuis is het na 6 weken vakantie weer even omschakelen. Het gewone schoolritme moet er bij kinderen en ouders weer een beetje inkomen. Voor haar was het wel weer eventjes wennen. Hè? Vroeg naar bed, vroeg eruit. Ze miste de school ook echt. Hè? Ze had er enorm veel zin in. Groep 4 ook weer een hele stap natuurlijk. Dus ja, ze heeft er zin in en wij ook. Waar kijk je naar uit? Eten en buiten spelen. Maar op deze school begint vandaag nog iets nieuws. Want jarenlang was dit de werkelijkheid. Water dat naar binnen stroomde, muren vol schimmel en apparaten die de lucht schoon moesten houden. Soms kon er zelfs geen les worden gegeven. Ik wist nog dat we op school kwamen, moesten we zelf fietsen, moesten we huiswerken en groenboek ophalen, moesten we thuiswerken. En het was wel nat, meestal. En ook als we terugkwamen van de vakanties, was de muur ook heel nat. Ja, je wordt er heel flexibel van, want je kunt heel makkelijk een klas schuiven en dat soort dingen. Maar ja, dat is gewoon niet fijn. En dat had wel impact. Als het regende ging iedereen kijken van waar drupt het. Nu is bijna alles klaar en is van de jarenlange ellende binnen niks meer te zien. Maar een nieuw dak betekent nog niet meteen nieuw vertrouwen. Ik ben erg benieuwd. Het moet even flink gaan regenen, dan zullen we het weten. Ik proef dat er het vertrouwen in het dak is er nog niet helemaal. Nee, maar dat is ook niet gek, toch? Na zoveel jaar. Dus waar ze hier jarenlang tegen iedere donkere wolk opzagen, mag die eerste flinke hoosbui nu eigenlijk best komen. Want pas dan weten ze zeker of de jarenlange ellende nu echt voorbij is. We gaan het zien in Zierikzee. Aangeschoven is verslaggever Marieke Kerklaan. Marieke, als je nou eens naar de cijfers kijkt, hoeveel kinderen in Zeeland, kinderen en jongeren, gaan er nu naar de basisschool en naar het voortgezet onderwijs komend jaar? Je hebt het over 46.000 in het totaal. En het grootste gedeelte daarvan gaat naar het basisonderwijs, dus tot en met groep 8. Dan heb je het over 28.000 en 17.000 naar het voortgezet onderwijs. En dan hou je nog een relatief kleine groep over voor het speciaal onderwijs. Ja, dus ieder jaar na de vakantie weer terug naar school. Hè? Maar gaan er nu dit komende schooljaar nog echt dingen veranderen? Ja, er zijn nieuwe kerndoelen vastgesteld, zoals dat heet. En het is eigenlijk heel simpel. Taal en rekenen. De kinderen moeten weer beter leren spellen, schrijven, lezen. Dus daar wordt echt de focus op gelegd, samen met het rekenen. En een ander belangrijk onderdeel is eigenlijk digitale vaardigheid. Dus hoe gaan ze met computers om? Wat is er veilig op internet en wat niet? Ja, dat is tegenwoordig heel belangrijk, inderdaad. Ja, Marieke, een punt is ook in Zeeland het tekort aan leerkrachten. Dus voor al die kinderen staan er docenten, bevoegde docenten voor de klas. Ja, dat is inderdaad wel de hamvraag. Het personeelstekort in het onderwijs is groot. In Zeeland is het ook het grootste van heel Nederland. Dus dat is elk jaar een hele puzzel. Ga ervan uit dat er onderwijsassistenten al dan niet met hulp voor de klas staan. En ga er ook vanuit dat er klassen zijn samengevoegd waar de scholen liever anders hadden gehad. Dus ik denk echt dat dat wel de realiteit is. Maar aan de andere kant hebben we geen signalen gehad dat de klassen naar huis worden gestuurd. En een lichtpuntje, de PABO in Vlissingen, de lerarenopleiding, ziet het aantal studenten stijgen. Dus daar hopen we op. Marieke Kerklaan, dankjewel. Na maanden onzekerheid is de kogel door de kerk. Er komt een Annie M.G. Schmid museum in het geboortehuis van de schrijfster in Capelle. Een anonieme geldschieter komt met €500.000 over de brug, waardoor het pand kan worden aangekocht. Het gaat om een lening tegen gunstige voorwaarden.
Er liep al een crowdfundactie, maar die had nog niet genoeg binnengebracht. En vlak voor de deadline meldde de geldschieter zich. Heel onverwacht. We hebben inmiddels zaten we op de €150.000 met de crowdfunding. Ook een geweldig bedrag natuurlijk. Maar ja, niet genoeg voor de aankoop van het pand. Toen waren we ook al een klein beetje in oplossingen aan het denken van wat wanneer of we het pand in 5 gelijke delen bijvoorbeeld proberen. Daar was onze notaris geen voorstander van. En ja, een weekje later kwam dit aanbod. Dus ja, geweldig. Wie is er zo gek of zo goed om dat te doen? Een hele lieve meneer en verder ga ik er niet op in. Ja, ja. Want jullie willen graag dat die geheim blijft. Ja, klopt. Ja, klopt. Ja, hij wil iets terugdoen voor de gemeenschap. En ja, goed, dat waarderen we enorm. En we respecteren zijn anonimiteit, dus prima. Binnenkort wordt het koopcontract getekend en starten de voorbereidingen voor het museum. Annex Lunchroom. Netbeheerder Stedin start morgen met het repareren van de straatverlichting. Op een aantal plekken in Zeeland brandt de straatverlichting nu continu na een storing vorige week, waarbij de verlichting niet aanging. Oorzaak is een softwareprobleem dat de lantaarnpalen aanstuurt. Voor de oplossing is Stedin afhankelijk van een externe partij en die verwacht nog enkele dagen nodig te hebben om de storing te verhelpen. Het doek lijkt definitief te zijn gevallen voor de vrijwilligers van de brandweerpost in Katzand. Vandaag werd duidelijk dat de veiligheidsregio Zeeland niks onrechtmatigs heeft gedaan met het besluit de post Katzand per 1 augustus te sluiten. De verslagenheid onder de vrijwilligers van de brandweerpost in Katzand is enorm. Ja, zeker een zwarte dag. Een hele grote teleurstelling vanmorgen. Ja, echt als een bom binnenviel binnen ons korps. Het oordeel van de rechtbank is heel helder. De veiligheidsregio staat volledig in haar recht om de post definitief te sluiten. Het is altijd van onze beredenatie geweest dat je ons wil sluiten, daar hebben we begrip voor. Maar dat er niks voor terugkomt wat minimaal net zo goed is of enigszins nog beter is, dat vinden we echt niet kunnen. Dat is echt, slaat alles. Nu sta jij hier alleen. Hoe is het met je collega's? Ja, ook daar hele grote verslagenheid. Ook boosheid natuurlijk. En ja, het is echt even een moment om alles te laten bezinken en dan eventueel na te denken over de vervolgstappen. Want zijn er vervolgstappen mogelijk? We gaan in overleg met onze advocaat en dan gaan we daar kijken wat er eventueel mogelijk is. En dan al dan niet. Dus maar net hoe het uitkomt. De veiligheidsregio mag dan in het gelijk gesteld zijn door de rechtbank. Er is zeker geen sprake van een overwinningsgevoel. Wij zijn in het gelijk gesteld, zo zou je dat kunnen zeggen. Maar tegelijkertijd, je staat tegenover je collega's. Dus het is niet zo dat we een juichstemming of zo hebben. Het oordeel van de rechter is helder. En dat is voor ons goed, want dat betekent dat wij een zorgvuldig besluit genomen hebben. Als het gaat om brand bijvoorbeeld in de omgeving van Katzand, is die gegarandeerd? En de veiligheid is nooit gegarandeerd. Maar die is wel zo goed mogelijk geborgd. En dat doet de brandweer. De brandweer komt altijd. En we hebben hele sterke en goede posten die eromheen actief zijn. Oostburg, Sluis, Breskens, om er maar 3 te noemen. En die zorgen ervoor dat ze op tijd in Katzand zijn om daar de boel te redden als dat nodig is. Hoe kijkt u nou terug op deze dag? Ik kijk op de hele situatie niet prettig terug. Want je wil niet op deze manier tegenover elkaar staan in de rechtbank. En ik voel mee met mijn vrijwilligers. En zo lijkt er na 66 jaar een einde te zijn gekomen aan de brandweerpost in Katzand. In Amsterdam is vandaag het WK roeien begonnen en daar doet vanaf morgen ook een Zeeuw aan mee. De 25-jarige Mats van Sabbe uit Terneuzen zit in de zogenoemde dubbel 4. Een boot met 4 krachtpatsers met elk 2 riemen. Hij roeit nog helemaal niet zo lang, maar heeft razendsnel de sprong gemaakt naar de wereldtop. Mats van Sabbe begon pas in zijn studententijd met roeien. Toen hij opgroeide in Zeeland beoefende hij een heel andere sport. Vanaf dat ik een jaar of 5 of 6 was tot mijn 20ste ongeveer heb ik gevoetbald bij de VV Terneuzen Boys. En ja, toen ben ik op het duur naar Maastricht verhuisd. En toen ben ik uiteindelijk ook gestopt met voetballen. Want alle aandacht ging uit naar het roeien. Dus dat begon toen in Maastricht met meteen 6, 7 keer in de week trainen, zoiets. En ik wist wel al voor mezelf dat ik als doel dat ik een redelijk hoge doel had gesteld. Dus dat ik kwam er niet zomaar om een beetje voor mijn plezier te sporten, maar ik kwam er wel echt inderdaad met voorbedachte raden om gewoon de top te proberen te halen. En dat is ook gelukt. Inmiddels behoort hij tot de beste der aarde. Het is inderdaad wel heel snel gegaan. Als je bij Nederland aan de Nederlandse top zit, dan zit je bij het roeien ook automatisch een beetje aan de wereldtop. Omdat eigenlijk Nederland is qua roeiland eigenlijk gewoon een van de beste landen ter wereld.
Dus op die manier heb je echt 2 vliegen in 1 klap. Mats is een heel gedreven jongen die erg resultaatgericht is, maar ook altijd een vrolijke noot heeft in de boot. Kijk, dit is hem. Ik zit dus helemaal aan de achterkant. Dus hij gaat die kant op en ik zit dan helemaal van achter, zeg maar. Ja. En dat het goed gaat is wel duidelijk. Dit jaar was er al succes bij 2 wereldbekerwedstrijden. Zilver achter Duitsland was er bij de wedstrijd in Sevilla vorige maand. En zilver is er nu. Deze keer is het Groot-Brittannië dat wint. Toch weer een stunt van deze Oranjeboot met jonge, frisse, gretige roeiers. Dat belooft nog wat straks op de bosbaan in Amsterdam. Ik vraag nooit een prestatie van hun. Wat ik wel vraag is van laat je beste race zien en doe wat je kan. En zorg altijd dat je je persoonlijke top haalt. En als daar een podiumplek bij hoort, is dat natuurlijk fantastisch. Ja, een van de krachten van onze boot is juist om het lekker een beetje luchtig te houden en niet de druk te hoog op onszelf te leggen. Maar ik merk zeker ook omdat we van tevoren zijn aangewezen als nog een wat minder ervaren, wat jongere ploeg. Dus wat dat betreft hadden we misschien op het begin wat lagere verwachtingen. Maar die zijn nu ook na die 2 wereldbekerwedstrijden waar we 2 keer zilver hebben gehaald, zijn die ook wel omhoog gegaan. In combinatie met dat het dan hier zo op onze thuisbasis is. Dat er zoveel bekenden en zoveel familie en vrienden komen kijken, dat voert de druk wel wat op inderdaad. Maar daar krijg je alleen maar meer energie en meer motivatie van. Ja, hoe mooi is dat? Goud in eigen land winnen. Ja, dat zou geweldig zijn. Dat is de droom inderdaad. Morgen komt Van Sabbe voor het eerst in actie. Zaterdag is de finale. Het was vandaag vrij zonnig in Zeeland. De temperatuur liep op naar 22 graden op sommige plekken in onze provincie. Vanuit het zuidwesten dreef wel wat bewolking binnen, maar de zon wist daar makkelijk doorheen te prikken. Morgen bereikt meer bewolking in ieder geval Zeeuws-Vlaanderen. Kan er lokaal een buitje vallen. Het wordt morgen ongeveer net zo warm als vandaag. Maar daarna volgen 2 warme dagen met rond de 25 graden. Maar neemt ook de kans op onweer en buien toe. Meer straks van onze eigen weerman. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne maandagavond en graag tot morgen.